Een bijzonder initiatief van camping Het Dreamloon bij Kollemerpomp. Personen uit de kunst- en cultuursector die het troffen binnen door de coronacrisis, maar je daar vergees in een bijzonder huisje verblijven. Die staat hier op het terrein, midden in de natuur. En die stellen we beschikbaar kosteloos aan mensen uit de kunst- en cultuursector. Voor een weekje vakantie en weer opladen na de zware tijd die zij gehad hebben afgelopen coronajaar. Een van de gasten is Thalia Stone uit Amsterdam. Zij is cruister en joeg groenleringen aan toeristen. Door corona is haar inkomen haast volslijn verdwenen. Dat ze nou voor vakantie te plakken op het Dreamloon, dacht haar heel goed. Ja, het is echt fantastisch. Je bent natuurlijk lekker buiten. Uit de stad is al fijn, maar dan ook nog eens zo ver weg van Amsterdam. Friesland is natuurlijk hartstikke mooi. En het weer werkt nog redelijk mee. Een beetje Jantje lacht, Jantje huilt. Nee, het is echt heerlijk. Ik ben er echt even helemaal uit. De oproep van camping Het Dreamloon sloeg voortendadelijk aan. Ook gauw zie je de mailbox van de eigenaars hielendal vol. We hebben wel over de 100 aanvragen gehad. En heel divers, ontzettend leuk. Muzici, schrijvers, kunstenaars, theatermakers, filmmakers, circusartiesten, alles. Echt heel erg leuk. De gasten maaien een week lang vergees in het huisje oornachtje. Er is dit seizoen plak van zo'n 24 meesken. Omdat er zoveel aanvragen binnen, zet de camping het initiatief takom hier terug. Beginnen we ook wat eerder. Dan hebben we ook nog een heel aantal weken voor mensen die nu achter het net hebben gevist. Maar ja, we zijn dus ook nog actief op zoek naar andere ondernemers die misschien ook iets kunnen aanbieden. Zodat we die mensen die nu op de lijst staan daarnaar door kunnen verwijzen. Thalia uit Amsterdam kan nog ontsneuen in het huisje blijven. Want nota vermaakt ze haar goed. Maar ze is net al in haar kamer om te relaxen. Ik schrijf korte verhalen, dus ik wil heel graag, of dat doe ik al deze week, aan mijn korte verhalen werken. En gewoon de natuur ook even lekker wandelen. En daar krijg je weer heel veel inspiratie van. Dus je kan echt letterlijk weer even de batterij opladen.